Op verzoek van de Tweede Kamer binnen alle gevaarlijke plakken in kaart bracht. In Friesland gaat het om 26 locaties die het vaak tiental jaren versmargen binnen. Dat zitten van die metaalachtige stoffen zitten daarin. Je moet er dan vooral denken aan stoffen die efterbleun binnen, nadat een wasserette vergongen is, een gastankstation vergongen is, een gasfabriek, vroeger hing je van die oude gasfabrieken, dat die voort binnen. Aan dat spul moet je denken. In de oud-Bigelieks gaat het om plakken dat waskerijen Westha en dat no chemische oplosmiddels in de groen zitten. Het kabinet wil dat alle smarige plakken voor 2015 schoonmaken worden, vanwege het mogelijke gevaar voor de volksgezondheid. Nevens de provincie vallen de risico's wel wat ta. Je kan je band op jatje litten, absoluut geen rare dingen vinden dat plak. Het is denk ik wel, als je je zo'n verstaan even broeken, als je groenten beginnen te verbouwen, dan zit je echt al in de groen, dan wordt er spul, toch de wortels van de groenten uit de groenwaai hellen. Ik denk net dat je dan gang binnen. Maar dat is puur zo'n verstaan. Op een Harkema is een poel onder Rijtsmaastritten versmargen met zink en chroom. Dat is in de jaren 60 gebeurd. Het terrein is intussen officieel afzet, maar net elke iemand bloot boeten de stekken. Er is wel wat jeugd en er is wel een keer wat visken en de struinen wordt wat meestal om. Ja. Maar dat mij dus nog niet meer. Officieel mocht het ik al net, want ik wordt vaker binnen bij jatjes plaatst. Maar je weet wat de jeugd soms zeggen, dus als het is een mooi plekje om te visken, dan denken ze, nou ja, dan kan je wel even zitten gaan. En als er dan op zaterdag een snee net niet in is en ik je toezicht had, ja, dan kan dat gebeuren. De omwonenden binnen op een hecht gebracht van de versmarging en binnen bliert dat het saneerd wordt. Dan kun je er in de toekomst nou eens een keer met waan. Dan kijk, dan zitten ze nou, wie willen hier wel eens een keer wat, of wie willen eens een keer een vistijger gaan zetten, dat worden dingen, ik voor de meesten, voor de jeugd. Ja, voor jezelf in principe, ik nog wel misschien. Dus je kunt tussen de meesten een keer visking gaan om samen te zitten. Ja.